Hi. Welkom. Oh wacht, ik heb gebeld. Hallo. Heb je even? Ja, ik moet eigenlijk nu gaan naar de loods waar ik repeteer. Dus we zouden daar misschien wat... Ja, we hebben maar 10 minuutjes nodig. Oké. Nog 9 jaar hoor. Ja, kan. Maar niet... Ja, Jij bent Nigel. Ja, dat ben ik, inderdaad. Nou ja, wij reden hier net langs. Ik zag jou, jij zag ons, we zwaaiden. Ja, ik dacht, En- jullie komen niet voor mij, maar... Nou nee, ja, wij rijden hier spontaan langs. En toen dacht ik bij mezelf, ik heb jouw naam gisteren of vandaag misschien zelfs Ja, klopt. ergens gelezen. Had je Ja. nou iets gewonnen? Ja, ik ben sinds zondagavond Nederlands kampioen illusionisme geworden. Kijk. Dus, ja, ik moet nog even bijkomen allemaal, want het was echt even druk de laatste paar dagen en vooral zondagavond. Want de wedstrijd was in Zeist en ja, het was echt een hele vermoeiende, drukke dag. Maar nu begint het eigenlijk een beetje te beseffen om binnen te komen. Hoe oud ben jij? 20. 20! Ja. En hoe was de competitie dan? Hoeveel... Ja, wat het eigenlijk grappig is bij het goochelen in Nederland, is dat je... kijk, je hebt bijvoorbeeld voetbal, dat is gewoon voetbal. Maar bij goochelen heb je mentalisme, close-up goochelen, klein goochelen, je hebt illusionisme. Dus je hebt heel veel verschillende categorieën. En jij bent illusionist? Ja, ik ben Oké. illusionisme. En wat ze nou hebben gedaan is, omdat je natuurlijk... ja, Nederland is een klein land en goochelen is heel populair om naar te kijken, maar niet om echt uit te voeren. Dus hebben ze het eigenlijk moeilijker gemaakt. Je moet een bepaald punt halen om bijvoorbeeld derde, tweede of eerste te worden. Dus er was bijvoorbeeld bij close-up, volgens mij waren er geen eerste of tweede winnaars, alleen derde winnaars. Ja, en als je hetzelfde als je tegenstander hebt, dan ben je allebei eerste. Dus ja, ik ben eigenlijk heel trots, want voor mij, een aantal jaar geleden, stond Christian Faller op die plek. Ja. En daarvoor ook nog Hans Klok. Dus om nou in dat rijtje te mogen staan is wel heel bijzonder. En, Waar moet dat heen? ja, ik weet niet. Ik ben hier begonnen in Limburg. En ik merk nou dat ik steeds meer eigenlijk ja, Nederland intrek. Maar ik hoop uiteindelijk om echt internationaal met mijn magie rond te trekken. Maar kom jij echt uit Haarlem? Nou, ik kom oorspronkelijk uit Valkenburg. Of ja, eigenlijk geboren in Maastricht, maar familie Valkenburg. Maar ik woon nu in Haarlem, denk ik 7, 8 jaar. Dus ik voel me nou ook wel echt hier thuis. En ook Weert, dat is eigenlijk mijn tweede thuis. Daar repeteer ik, daar heb ik ook mijn team zitten. Dus, En wie zit er in het team bijvoorbeeld? ik heb drie dames, die komen uit Weert, een beetje dezelfde leeftijd. En een mannelijke assistent, Juri. En daarbij nog wat technici en dat soort dingen. Maar op het podium staan we met 5 man in totaal. Maar dat is al een hele show, Ja. denk ik dan. Klopt, ja. Dus dat is ook al een heel bedrijf. Ja, dat is ook echt keihard werken. En ja, ik ben sinds mijn 11e al bezig. Maar ja, het begint natuurlijk heel klein met de kaarten en zelf op te treden. Maar dat is eigenlijk heel snel door de jaren heen gegroeid. Maar ja, ik stopte ook echt heel veel tijd in. Want ik ben dan vorig jaar klaar met de HAVO. Was ik klaar met de HAVO. En nu is het gewoon ja, fulltime dit. Wel mooi hoe je dat zegt. Ik ben nu klaar met de HAVO en Ja. nu fulltime dit. Ja. Maar je moet hiervan leven. Ja, nou ik woon nog bij mijn vader. Maar het plan is uiteindelijk om natuurlijk dit echt als ja, beroep te gaan doen. Maar dat gaat wel lukken, want we hebben nu echt iets van 3, 4 optredens per week aan boekingen, zeg maar. Bedrijfsfeesten, evenementen, eigenlijk heel verschillende allemaal, congressen. Maar de laatste tijd krijgen we ook echt wel grote klussen binnen, want december staan we met 33 shows in Amsterdam, 14 dagen. Ja, en ik denk dat dat eigenlijk het pad is wat ik ga bewandelen, dat ik gewoon echt hele grote klussen heb en daartussendoor allemaal gigs, zo noem je dat dan. Dus, Ja. Ja. Dus het begint echt langzaam op gang te komen. Ja, klopt. Het sprookje Nigel Otermans. Ja, en ik vind het vooral, ja, als kind begin je natuurlijk heel klein en dan heb je de droom om echt de grote illusies te mogen doen en om dit allemaal mee te maken. En als je het dan in één keer zelf meemaakt, ja, dan heeft het echt wel tijd nodig om het te beseffen. En ja, het gaat gewoon heel goed. Nou ja, ik heb er dus over gelezen. Want daarom dacht ik van, daar moeten we even op af. Ja. Dus het is geen illusie, Nigel. Nee, het klopt. is echt gebeurd. Ja. Maar je zegt, ik ben sinds mijn 11e bezig.
Is dat begonnen met de klassieke goocheldoos? Of, Nou, er was een jongen in mijn klas die liet een truc zien met een verdwijnend muntje. En ja, ik had nog nooit van een ja, je hoorde wel van de goochelaar met de hoed, met de konijn of zo, maar ik had er nog nooit iets van gezien. En eigenlijk toen ik dat zag, dacht ik van ja, dat wil ik ook. En ik zag al die klasgenootjes om hem heen staan die het ook niet begrepen. Dus ik vragen van ja, hoe werkt dat nou? En dan had hij me uiteindelijk toch uitgelegd wat je eigenlijk niet hoort te doen als goochelaar. En toen ging ik dat zelf oefenen en toen dacht ik van ja, ik moet wel wat meer trucs dan de hele tijd dat muntje, want iedereen op school had het nou wel een paar keer gezien. Ja, dan ga je op YouTube kijken naar kaarttrucs en dat soort dingetjes. En uiteindelijk rol je een beetje in het wereldje en dan is er een goochelaar die je dan een truc aanbiedt voor niet te veel geld. En dan koop je die en dan ziet hij natuurlijk niet heel mooi uit. En dan ga je het zelf schilderen en zo bouw je dat eigenlijk op. En dan begin je met één grote act van 3 minuten. En uiteindelijk moet je ervoor zorgen dat je een bepaalde acts hebt dat je ook een eigen show kan geven. En ja, dat is waar we nu mee bezig zijn. Gaaf. Lijkt me ontzettend spannend. Ja. Ook. Ik heb Hans Klok ooit eens ontmoet. En ook geïnterviewd, maar ook buiten het programma om. Hele aardige kerel. Ja. Is dat een voorbeeld voor jou? Ja, zeker. Ja? Ja, ik heb ook goed contact met Hans en hij helpt mij ook best wel veel met trucs. Omdat wij als goochelaars toch, ja, er zijn gewoon een aantal trucs die er bestaan. En wij goochelaars proberen eigenlijk allemaal een eigen stijl te creëren, ook aan de truc. Maar heel veel technieken zijn eigenlijk hetzelfde. Dus als ik een truc niet goed uitvoer, dan kan het zo zijn dat je bij Hans zoiets hebt van hé, nu snap ik hoe die werkt. Dus wij goochelaars onder elkaar is eigenlijk ook een heel klein wereldje en een hecht wereldje waar iedereen elkaar een beetje helpt. En ja, ik vind het vooral heel leuk bij Hans, maar dat merk ik aan mezelf ook wel. In het echt zijn we allemaal een beetje gewoon normale, aardige mensen. En op het podium zijn we echt showman en hebben we echt een alter ego. En ja, dat is heel leuk om dan in die rol te kunnen stappen. Maar dat kan ik ook alleen als ik een pak aan heb of als ik echt met mijn trucs ben. Ik repeteer ook alleen in mijn pak, want anders ja, lukt het gewoon niet. Zelfs bij de repetitie heb jij... gaaf. Ja. Oh, leuk. Maar het is dus niet zo dat als jij op een verjaardag bent of zo, bij familie, dat er continu aan jou gevraagd wordt van, hey, Nigel, doe even wat. Ja, ik heb het in het begin natuurlijk wel, voor als je jong bent. Maar ik merk nou ook wel dat heel veel mensen in mijn eigen omgeving, die hebben nou zoiets van, we geloven het wel. En ze komen natuurlijk ook naar mijn shows kijken. En ik moet ook heel eerlijk zeggen, ik ben ook Nederlands kampioen illusionisme en dat is met die grote kisten. Ja. En ik kom niet op iedere verjaardag aan met een grote kist of een doos of een doorzaagact. Dus de kaarten die heb ik al gewoon thuis gelaten. Ja. Want ja, ik vind het ook wel fijn als ik gewoon ergens op een verjaardag ben of als ik ergens gewoon ben om dan gewoon even Nigel te zijn en niet Nigel de goochelaar. Ja. Dus ja. Goh, gaaf man. Ja, nou ja, illusionisme is denk ik wel de Champions League van het goochelen. Ja, dat is eigenlijk het grootste en dat is ook, ja goed, kijk, de close-up goochelaar, dat is ook heel erg moeilijk omdat je de mensen natuurlijk een meter afstand hebt. Ik heb daarbij wel in één keer 300-400 man, maar ik sta wel op een afstand en kan ook spelen met licht en met geluid. Maar ja, het is wel qua team en qua spullen is het wel een grote challenge om alles voorbij te krijgen. Wat ik heel slim vind, is dat team van jou, hè? Hij is wel vies, hè? Ja, nee, oké. Maar Mag ik een paar van de zijkant af? Dat is super. dat team van jou, hè? Ja. Dat is natuurlijk voor een illusionist is dat wel handig als er al 4 bliksemafleiders naast jou op het podium staan, hè? Ja, daar maak ik ook flink gebruik van. Want ja, dat maakt gewoon echt een show. Kijk, ik kan aan mijn eentje staan, maar dan ben ik echt bezig met mijn kaarten. Dat heb ik ook wel eens wel mijn shows. Maar als je gewoon zo'n topteam hebt, en het zijn ook echt toppers allemaal. Ze komen allemaal niet uit theaterwereld of goochelwereld, maar we hebben het eigenlijk allemaal samen opgebouwd. En ja, het is gewoon een heel hecht leuk team geworden. En tot slot, je kunt er natuurlijk ook voor zorgen, want ik heb wel eens een show van Hans gezien, hè, dat ik in de zaal zat. En dan valt me op hoe enorm hoog het tempo is. Ja. En dat hoort natuurlijk ook bij illusionisme. Je moet het tempo hoog houden, zodat ook je trucs optimaal uitgevoerd kunnen worden. Maar met 5 mensen op het podium kun je dat tempo denk ik ook heel hoog houden. Ja, en iedereen heeft ook zijn eigen taak. En met op- en afrijden is het heel erg fijn. Maar je merkt wel in deze tijd met mensen die toch steeds minder concentratie hebben, dat je eigenlijk veel meer trucs moet laten zien. Ja. Vroeger had je een goochelaar die kon in een uur 4 trucs laten zien. En dan moet ik er eigenlijk al denk 30 of 40 doen om gewoon de aandacht goed erbij te houden.
Ja, en mensen worden ook steeds slimmer. Dus wat ik eigenlijk altijd doe bij mijn shows, ik bombardeer ze gewoon met trucs. Dat ze eigenlijk naar huis gaan en eigenlijk geen idee meer hebben. Wat is er nou eigenlijk gebeurd? Ja, dat ze eigenlijk alleen maar nog weten van oké, er gebeurde heel veel, maar wat er gebeurde snapten we niet. En ja, dat blijkt te werken. Dus, Tot slot, Nigel, mag ik even? Ja. Nee, het was geen illusie. Ja. Het is, echt. hij staat er echt, ja. Hey, veel succes en nou ja, toeval bestaat niet.